Hi, goedemiddag. We zijn hier weer met Lunneman kaarten. En dan de Lunneman kaarten, zeg maar nummer 1 tot en met nummer 36. Die ik dus apart ga behandelen en al apart heb behandeld wat betreft Lunneman kaart nummer 1 tot en met 12. Ik ben een tijdje weg geweest wat betreft de Lunneman apart te behandelen, omdat ik eigenlijk ook niet wist of daar genoeg vraag naar is. Dat was even mijn punt, van is daar genoeg vraag naar. En vorige week toen werd er gezegd van, ja, dat mensen dat toch wel heel erg leuk vinden als ik dat ga doen. Dus nou ja, graag bij deze. Dus ik ga verder met kaart nummer 13, dat is het kindje. En ik zal hem even laten zien. Kaart nummer 13, het kindje van Mille Lunneman. Dat is deze, dat is een hele goede kaart om mee te beginnen. Als je nog nooit de kaart gelezen. Ik zal wel even zeggen wat erop staat op deze. Ik zal hem er ook meteen bijhouden, dan kan je het zien. Wat erop staat is, op deze kaart van het kindje is een meisje te zien in een ouderwets jurkje. En ze heeft bruine laarsjes aan, geelbruine laarsjes. Ze is aan het touwtje springen in een soort van park, zeg maar. En je ziet op de achtergrond meteen bos. In het medaillon staat een schoppenboer. Dat is hem, de schoppenboer, die staat in het medaillon. Het is een zwarte kaart, zoals je ziet. Het is een gematigde positieve kaart. Het kindje wordt gebruikt als persoonskaart voor jouw kind. Dat wordt het meeste voor gebruikt. Net als de dame en de heer persoonskaarten zijn voor jezelf en voor je partner. Nou, zou ik even zeggen, ga je dus een kaart leggen met de Mille Lunneman of met de Gilded Reverie Lunneman of de Lunneman die jij hebt, die je mooi vindt. Er zijn er heel veel soorten. Dan, als je het voor jezelf legt, dan kijk je naar van, nou, ben ik een vrouw, ben ik een man, ben ik een vrouw, dan heb ik de persoonskaart nummer 29. Ben ik een man, persoonskaart nummer 28. En hebben we een kind, waar ook een vraag over gaat, of wat dan ook, in de grote legging. Dan neem je het kindje, nummer 13, ervoor. Dat is altijd makkelijk. Ik zal het nog even laten zien. Nou, je hebt zeg maar, ik zei er net van de positief gematigd. Ik heb hier ook een spiekbriefje voor mezelf neergezet. Een plusje en een minnetje, dus positief gematigd. Dat betekent, ja, positief, negatief is altijd een beetje wat ik, ja, dat klinkt allemaal zo, eng, negatief. Maar ja, het is meer laat ik het zo zeggen, dat het wat duidelijker wordt in de Lunneman. Positief gematigd betekent dat als je, dat is voor de beginners Lunneman is deze ook wel iets beter of duidelijker om mee te beginnen. Omdat als je een grote legging trekt of maakt, dat je dan, als er heel veel, zeg maar, zwarte kaarten omheen zouden liggen, dan weet je dat deze wat meer beïnvloed wordt voor de zwarte kaarten. Dus de iets negatievere kaarten. Liggen er heel veel rode kaarten omheen, dan betekent dat deze ook weer wat positiever wordt. Dat is eigenlijk alleen maar negatief, positief, negatief. Kan een soort waarschuwingskaart zijn of om je wakker te schudden. Maar zie het niet als negatief, als van oh jee, ik kan er helemaal niks meer aan doen. Het is juist een waarschuwingskaart om je wakker te schudden. Maar het kindje is zeker geen hele negatieve kaart. Het is gewoon een beetje een neutrale kaart, omdat die gematigd positief is. Nou, wat gaan we verder nog zeggen over het kindje? Het kindje staat heel vaak voor onschuld en voor groei. Daar staat hij heel vaak voor. Iemand die kan ook wel een beetje naïef zijn, daar kan die ook voor staan. En hij staat ook voor, ja, ik zeg het, wat ook heel erg goed kan, is dat het voor groei staat. Ik trek hem meestal voor de groei in het leven of in de financiën of in mijn werk. Maar het kan ook zeker slaan op de groei in mijn ontwikkeling of de groei zelfs in de gezondheid. Ik trek hem heel vaak voor groei. Maar je houdt in je achterhoofd ook dat hij ook voor de onschuld kan staan. Maar ook voor, dat is altijd een beetje
wat de tegenhanger is van onschuld, is naïviteit. Dat je zo onschuldig bent, dat je ook vaak niet doorhebt dat anderen niet zo onschuldig zijn als dat jij zelf bent. En daar gebruik van jouw onschuld kunnen maken. Dus dat ze jou kunnen manipuleren. Dat kan vaak. En vaak mensen die naïef zijn, het is vaak een harde les om dan weer minder onschuldig te worden. Maar met je achterhoofd te houden van, oh jee, ik kan de ander niet vertrouwen. Dus dan moet je ook weer ervoor zorgen dat je weer niet al te verbitterd raakt. Het is een beetje, je hebt een soort yin en yang mogelijkheid of effect van dat je je niet te veel laat storen eigenlijk in je proces. Maar houd wel in je achterhoofd voor dat niet iedereen te vertrouwen is. En dan kan je ook misschien wel een soort zesde zintuig voor ontwikkelen van wie is wel te vertrouwen, wie is niet te vertrouwen. Vaak door schande en schade word je wijs. Al ik het wel soms zelf heel erg jammer vind dat de onschuld die ik toch zelf ook heb of had, dat die dan vervliegt naarmate je ouder wordt. Alleen ik heb wel voor mezelf gezegd, nou verbitterd, dat wil ik gewoon niet raken. En dat wil ik ook tegen jou zeggen, van raak het niet verbitterd en houd ervoor dat er ook nog mensen zijn in je leven die er wel het goede met jou voor hebben. Laat je in ieder geval niet het kaas van het brood eten, dat is eigenlijk mijn ding. Even kijken of ik nog wat heb gezegd wat hierop staat, wat ik nog niet genoemd heb. Als je zeg maar een vraag hebt over een kind, sowieso over een kind, dan kan je deze dus gebruiken voor jouw kind. Het kan ook zijn dat het niet gaat over jouw kind, maar over een kind. Kan je hem ook voor gebruiken natuurlijk. Hè? Of in de kaartlegging dat deze naar voren komt als jij een gezinssituatie vraagt. Dan kan het kindje naar voren komen. Dit gaat natuurlijk over één kind. Mocht je nou meerdere kinderen hebben, dan is het zo dat er een persoonskaarten staan voor jonge kinderen. En dat heeft gewoon te maken met de sterrenbeelden. Daar kom ik nog een keer op terug. We gaan een speciaal filmpje over wijden. Hoe je dat dan, waar het voor staat en hoe je het het beste kan gebruiken. Wat ik eigenlijk ook nog wil zeggen is dat ik zelf het kindje gebruik ik zelf ook om aan te geven van of iemand HSP is. HSP, ja, dat is Highly Sensitive Person. Mensen die heel erg gevoelig zijn. Vaak energieën van anderen overnemen, gedachten van anderen kunnen voelen. Ook daar moe van kunnen worden. Niet goed tegen harde geluiden kunnen. Ik ga er ook nog wel een filmpje aan wijden. Maar goed, daar heb ik mezelf even voor in het leven geroepen. Want ik miste dat zelf even voor. Dat je dan ook duidelijker kan worden of iemand dat is. Dan kan je altijd in je vraagstelling meenemen. Ja, en dat heb ik zelf gedaan. Van, joh, mag ik dat HSP of dat kindje gebruiken om aan te geven of iemand HSP is? Ja, dat is altijd, je kan altijd zelf je kaart, mag ook een andere betekenis geven erbij. Hè? Of zo. Dat is maar net hoe jij het wil hebben. Want het zijn jouw kaarten en het gaat erom hoe jij ermee omgaat. Even spieken. Ja, oké, korte beschrijving heb ik dus gegeven nu. Kindje in je dagelijks leven. Nou, trek jij het kindje met de zwarte kaartje eromheen. Wat ik al eerder zei, dat slaat dan op de mailen normaal, want daar zijn de rode en zwarte kaarten. Gilded Reverie, die heeft het niet, hè. Die heeft geen rode en zwarte kaarten. Dan moet je gewoon anders mee omgaan. Dan moet je gewoon anders doen. Of dat het al een beetje in je hoofd zit, weet je, welke kaarten er wat negatiever zijn of positiever. Trek het kindje met de zwarte kaarten eromheen of met negatieve kaarten, dan is de kans groot dat je goed kan gaan luisteren naar je eigen verantwoordelijkheidsgevoel. Kijk om je heen of je het anders kunt doen, want het kan ook slaan op neem jij genoeg verantwoordelijkheidsgevoel voor de dingen om je heen. Doe je dat? En dan bedoel ik ook de verantwoordelijkheidsgevoel om de mensen in je leven niet meer toe te laten die niet meer in je leven passen. Dat bedoel ik ook met verantwoordelijkheidsgevoel. Dat je een soort als een soort stofzuiger cleaning, zeg maar, waar al die boeken over geschreven staan. Maar dat je dat ook met je vriendschappen kan doen als ze toch niet meer voor nut zijn. Of als je er heel erg moe van wordt.
of je hebt echt het idee dat je van jou geprofiteerd wordt, ja, wat let je om die vriendschappen uit te maken? Goed, kijk ook even of je misschien je voor je karretje laat spannen, wat ik al eerder zei, en maak je korte metten mee. Het kan ook zo zijn, en dat is dus weer een hele andere kant van de laser-lenormand-kaart, dat je in verwachting bent. Of dat je heel graag in verwachting wilt raken. En zeker als de ooievaar erbij ligt, ja, dan zou die kans er zeker zijn. En dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, tip. Weet je zeker dat jij dus niet het kaas van je brood laat eten? Ben je duidelijk genoeg naar anderen toe? Geef jij je grenzen goed genoeg aan? Doe je een grootslegging? Kijk dan even of het naast het kindje en de negatieve kaarten een persoonskaart ligt. Het kan zijn dat dit de manipulatieve factor is. Al een woord. Is goed voor een Scrabble. Nou ja, wat ik wil zeggen is, stel je voor je doet een grote legging. En jouw vraag is, jouw thema is van, nou, ik wil het hebben over de gezinssituatie of de situatie van vriendinnen om mij heen. En je zou dan op een gegeven moment, nou ja, goed, jezelf trekken, je persoonskaart. Maar daarnaast zou dan ook een bepaalde manipulerende kaart liggen. Dus bijvoorbeeld een vosje. En daarnaast kan dan de persoonskaart liggen van degene die in de vriendschap jou manipuleert. Dat kan heel goed. En zo kan je er ook wel achter komen van wie dat dan is. Er zijn persoonskaarten die staan voor sterrenbeelden, wat ik al eerder zei. En dat kan heel goed. Het is altijd leuk om later weer op terug te komen. Het kan ook zijn, en dat staat hier ook voor, dat je dus een mooie nieuwe vriendschap juist aan het ontwikkelen bent. Dat die nog mag groeien en dat die nog maar net is begonnen. Ja, dat is dus echt een nieuw begin en daar kan je ook voor staan. En dat is gewoon hartstikke leuk en dat deze vriendschap zich aan het uitdiepen is. Ja, je weet het gauw genoeg, ga ik je vragen over vriendschappen en over nieuwe vriendschappen. En jij weet snel genoeg van of het dan gaat over jouw nieuwe vriendschap die zich aan het uitdiepen is. Maar wat ook kan, en die vraag kan je natuurlijk ook wel eens een keer stellen als je wat oudere ouders hebt en ze worden dement of je denkt dat ze dement worden of je hebt met dementie te maken, wat altijd gewoon heel zwaar kan zijn. Maar daar kan deze kaart ook voor staan. Het is natuurlijk wel zo als met gezondheidsvragen over een ander of over jezelf, ga ermee naar de huisarts, ziekenhuis, dokter. Laat het niet alleen van de kaarten afhangen. Ik wil alleen gewoon wel even bij vermelden, een beetje een zijsprongetje, dat de kaart ook met dementie te maken kan hebben. Omdat daar vaak niet, daar denk je vaak niet aan, omdat er een jong kindje staat. Maar het kan ook natuurlijk weer te maken hebben met naar het kind teruggaan. En dat de dementie, weet je, dus dat verband zou er ook kunnen zijn. Lenormand die staat zo voor zoveel verschillende dingen. Nou, het kan ook dat iets heel erg snel op komst is. Dan moet ik zeggen, ik heb een filmpje gemaakt met zeg maar de tijdsindicatie. En dan is het van of het komt heel snel met het kindje snel, nieuw. Daar kan het kindje staan. Of voor 9 maanden, omdat het kindje natuurlijk 9 maanden in de buik zit voordat het geboren wordt. Dus ja, kijk even voor jezelf wanneer de kaart is gelegd en hoe het uitkomt. Want daar leer je het meeste van eigenlijk. Dan gaan we door naar de persoonlijkheidskenmerken. Een lief gezelschap, wat ik al eigenlijk zei. Iemand die het beste met je voor heeft. Wel wat naïef. Maar ja, het is natuurlijk logisch. Als je zelf heel erg lief bent en onschuldig, dan denk je ook niet vaak aan dat anderen dat niet zijn. Want dan denk je vaak dat anderen zijn zoals jij zijn. Zoals jij bent. Sorry. En degene kan ook, even kijken, wat naïef zijn, dat had ik al gezegd. Dat je ook niet snel door hebt van andermans bedoelingen, die niet allemaal zo zuiver kunnen zijn. Die bedoelingen van anderen. Persoonskaart zei ik al. Ja, het is een persoonskaart. Het kan staan voor jouw kind. Het kan ook staan voor een kind van een ander. Als de vraag hierop slaat. De kaart kan ook staan voor een zorgenkind. Dat kan ook. En verder staat deze kaart voor een jonge man
En met het sterrenbeeld tweeling, waterman of weegschaal. Dus hij kan dus staan voor een jonge man met sterrenbeeld, tweeling, waterman of weegschaal. En kijk, dit is schoppenboer, is een jonge man ook, schoppenboer. En dan kan je het ook eigenlijk veel duidelijker aanzien dat dit zeg maar op de sterrenbeelden kan slaan, dat het een jong iemand is. Goed. Dan hebben we nog wat voor werk past bij je. Nou, in dit geval, dus laat zich niet zo moeilijk raden, want wat denk je zelf? Wat voor werk bij het kindje kan passen als je het kindje ziet? Ja, dat kan dus zijn met de kinderdagverblijven, buitenschoolse opvang, dat kan ook zijn peuterspeelzalen, vrijwilligerswerk, of misschien wat je daarin doet, kan doen, of natuurlijk echt, of gewoon geschoold. Over school gesproken, dat kan natuurlijk ook lerares, onderwijzeres. Het kan zelfs zo zijn dat je een soort pionier bent in het nieuwe, iets wat je nieuw gaat oppakken, of een nieuw bedrijf of zo. Dat kan ook allemaal heel goed. Nu ga ik even spieken, waar ik niet iets heb overgeslagen. Nou ja, wat ik al zei, of juist weer werken met demente mensen, ja, daar denk je misschien niet zo snel aan, of wel, maar goed, dan weet je dat. En waar het ook voor kan staan, is leuk, ook voor de entertainmentwereld, ja. Dus voor dansen en dat soort dingen, tv. En daar kan het ook voor staan, de entertainmentwereld. Dus je kan goed, als je dan denkt van, nou, ik weet niet wat voor werk bij me past en je zou deze kaart zo trekken, ja. Dan wie weet dat je denkt, oh ja, daar heb ik helemaal niet aan gedacht, maar dat zou goed bij me passen. En je kan altijd nog vrijwilligerswerk hier doen om te bekijken of het echt bij je past, weet je wel. In combinatie met de andere kaarten. Nou, heb je het kindje en trek je die met de klaver, dan kan je een kinderwens hebben, of het gaat weer beter met jouw kind of een kind. Trek je deze met de slang, dan kan het zijn dat het om een oneerlijk kind gaat. Trek je deze met de ruiker, nummer 9, dan is het een rustig kind of het heeft te maken met speelgoed. Dat is wel heel erg toepasselijk in deze tijd van het jaar, want Sinterklaas is vandaag in het land. Dat vind ik altijd zelf nog steeds heel erg leuk, dus ik ben ook wel een beetje een kind, nog steeds. Maar, dus het kan ook te maken met speelgoed, de ruiker. Ik zal hem, wat ik ga doen, ik pak het er gewoon even bij, dat is leuk. Kijk, dat is leuk. Dus dan zou je ook wel denken van, nou, de ruiker, er staat natuurlijk een tulp op. Maar dat kan dus te maken hebben met een geschenk, dat is al eerder bij de ruiker naar voren gekomen. Nou, trek je dan, het kindje is dan in dit geval het onderwerp, dus je gaat eerst om het kindje, trekt eerst het kindje en dan de ruiker. Dan kan het dus te maken hebben met een kind wat heel rustig is, maar ook met een kind wat speelgoed krijgt of dat soort dingen. En dat is dan wel heel toepasselijk in dit tijd van het jaar. Het kindje kan je ook trekken met de muizen. Dan is dat nooit zo leuk. Tenminste, de muizen, dat is ook vaak, weet je wel. Dus dit zijn de muizen, dus je trekt eerst het kindje en dan de muizen. En dat kan staan voor dat je een kind mist, want daar staat de muis ook voor. Kan staan voor verlies, maar in dit geval dat je het kindje mist. Of een kind wat iets tekort komt. Dat kan je ook weer op allerlei manieren zien. Het is maar net aan je vraagstelling van wat daarmee bedoeld wordt. En dan heb ik nog als laatste de combinatie het kindje met de ring. En als je dat dus trekt, ik ga hem even pakken. Je hebt de expanded le normand, dus het kan zijn dat hij helemaal onderop ligt. Ja, bijna. Dus, je trekt het kindje met, of dit is je persoonsuitgang van jouw kind, met de ring. Dan hebben jullie een eerlijke en open relatie met elkaar. Nou, dat is leuk om te weten.
Zo, nou, je weet weer meer. En ik nogmaals vind het hartstikke leuk dat ik weer kan beginnen of ga beginnen met Lenormand kaarten om de kaarten apart te bespreken. Dus dit was het kindje. En nou ja, dat is nummer 13, kindje. En dan ga ik weer verder en dan ga ik de volgende keer verder met het vosje. Oeh. Vosje kan heftig zijn en het vosje kan ook betekenen sociale controle en een sociale groep. Het kan twee kanten op, maar ik kan heel veel vertellen over het vosje. Dus nou ja, blijf kijken en tot de volgende keer weer. En, ik zou het super leuk vinden om een like te krijgen, een abonnement. Kijk maar of je dat wil. En ik vond het in ieder geval leuk om jou weer te helpen. En mocht je vragen hebben over de Lenormand kaart en het kindje, of dat je denkt, nou ik wil een andere vraag stellen, wat je bij me misschien een leuk filmpje over kan maken, nou graag, ik hoor het van je. En groetjes en tot ziens weer. Dag.